worden weer met een van de beste nummers proberen. Dat hebben we nu al 40 jaar hier bedoeld. En we blijven er ook op terug. Jury, het woord is aan de opval deze jury. Met geïmponeerd door dan weet ik het nog niet meer. Geweldig. Ik ben een goede traditie die Jos en Mort ben ik met de omnibus gekomen. Maar ik heb echt moeten wachten dat ze hier waren. Dus blij dat je een beetje hebt gewacht en er eentje hebt gespeeld. We hebben alle punten op een ring gezet. De categorie Scherp Koper. 19 punten, die weegt ook 19 punten. Zwaar Koper, ook 19. Nee, niet 19. Ook 19. Heel goed. Voorzet voor 22 bonnen, doe ik alles. Dus ik heb nu 22 bonnen meegenomen en die gooi ik vanavond Slaagwerk. Wat? Niet de jongen? Nee, dat is gunstig denk ik voor sommige jullie. Dus, 17 punten. 19 punten binnen, heel goed. Muzikaliteit inderdaad, gespreid inderdaad. 17 binnen. Toch wel 18 punten. 18 punten. Batterieën, ja, we missen graag. Dus ik heb nog minder beoordeeld aan met 19 punten. Ja, de kwart is er hier, maar de rieën komen er. De kwart is gewoon in de rie, denk ik. En zo'n vrouw nu, dat wordt natuurlijk uitmuntend, 20 punten. Ja, ik heb zo'n mansje gegaan met een vrouw, non-binair, dat gaan ze wat op plan. En dat deed ik tot en met 18 punten. 18 punten inderdaad. De kunst op totaal scoren dit moet op 111 punten. Die ligt toevallig ook op 111 punten. Dus ik ga nu van het papier het podium af, want ik denk dat het daar op de werkzak. Wie lang hebben we nog? Dankjewel, jury. Dankjewel.